hiervoor heb ik ook nog 4 jaar bij Fortuna gevoetbald. Fortuna Sittard. En nog een jaartje bij Roda JC. Dus ik ben voor alle markten thuis. Ja. Maar wat is leuker? Karten natuurlijk. En dat is niet verwonderlijk, want ondanks dat er door corona het afgelopen seizoen weinig wedstrijden gereden konden worden, presteerde de jonge karter goed in internationale wedstrijden. Dat viel ook bij de fabrieksteams op. Tijdens een meerdaagse test in Italië verdiende de coureur het echt een fabriekscontract. Ja, het is ongelooflijk snel gegaan. Omdat het is niet makkelijk na een jaar al die prestaties neerzetten wat hij neerzet. Dus het is wel degelijk uitzonderlijk. Hij staat op, heeft hij zijn boterham 's morgens is hij aan het eten. In plaats van dat hij op de boterham koudt, hoor ik alleen maar kartraces, Formule 1 kijken en hoor je dan, heeft hij hier die dikke wang en dan hoor je wing, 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 wing. We zijn er nog niet, hè? Maar de eerste stappen zijn gezet. Maar ik twijfel er niet aan dat hij dat tot een goed einde brengt. Lemmens weet waar hij over spreekt. Hij zag nog niet zo lang geleden Verstappen, Alonso, Hamilton en Vettel hun rondjes draaien op het circuit in Genk. En dat is nog niet zo gemakkelijk. Heel veel mensen denken gewoon sturen, remmen en gas geven, maar dat is niet zo. Want er komt nog heel veel bij kijken. Hoe je remt, hoe je gas geeft en ja, de setup van de kart is natuurlijk ook heel belangrijk. Hij is ook gedreven en hij bestudeert alles. Als er een race is van anderen hier, dan gaat hij kijken hoe dat is insturen in bepaalde bochten. Dus dan wil dus zeggen dat de man echt geïnteresseerd is. Reno, wat was je net allemaal aan het bekijken? De data van mijn afgelopen sessie, daar kan je eigenlijk alles op zien. Zoals hier de snelheid, wat je op het rechte stuk haalt en in de bochten. Het toerental. En dan heb ik 2 ronden over elkaar gelegd. En dan kan je hier precies zien wat de tijdverlies is ten opzichte van de 2 rondes. Waar gaat dit eindigen? Wij zeggen altijd tegen elkaar, we zullen zien.